We zijn bij de Shetlander Merit Indoor Clinic dag. Dan gaan ze straks voor het eerst een echt parcoursje rijden. Ja. Ik vond het een zeer geslaagde dag en volgens mij de meiden ook. Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe video. Vandaag zijn we in Arnhem met Rosa, Vivian en Kirsten, Tiomi en Alicia zijn mee. We zijn bij de Shetlander Merit Indoor Clinic dag. Ik zit nu in de bak en Kirsten is nu bezig, maar we zijn er nog niet zo lang. En Tiomi en Alicia hebben al Horse Agility Clinic gedaan. Dus dat gaan jullie nu zo eerst zien. En daarna de lange lijnen van Kirsten waar we nu bij zitten. En dan praat ik jullie verder bij. Probeer die flesjes eens. Ben ik echt benieuwd naar hoe ze dat doen. Want ik vond mijn volle stad dat wel. Oké. But you speak it in tongues. You take the pain from my lungs. You should be shaking in fear. Dan bedoel ik echt benieuwd hoe ze dat reageren. You can do it. Yeah. Yeah. Echt heel charmant. Lekker fietsje. Zo van, hoe doe je dat? Denk ik dat je toch eerst moet. Maar net stonden ze ook zo dicht bij elkaar. Komt ze met je handen achter met dit arm aan? Oh, oké. Okay. Rosa, kom op. Je doet het net 3000 keer. Ze gaat weer springen, denk ik. Ja, ja, ja. Nou, dat was, weet ik niet, maar. Around. I'll let you up and put you on.
We hebben net agility gehad en Rosa vond het echt super leuk om te doen. Die ging echt gewoon vol door die noedels heen en Vivi vond dat wat minder. En daarna heeft Kirsten gelange lijn met Vivian en ik vond het er heel goed uitzien. Ja, het was eerst een beetje vervelend. Ja, maar, eerst een beetje vervelend, maar daarna ging het echt goed. Ja, nou ja, en volgende keer dan met hoofdstel proberen. Misschien dat het beter gaat dan voor de begin al. En ze zat nu in de iets ervarener groep, wat eigenlijk niet de bedoeling was. Maar ze kwamen niet helemaal uit qua planning, maar ze kwam goed mee. En ik denk dat het voor Viv ook wel beter was, want later zagen we een groep met allemaal beginners en die ponies waren heel erg aan het draaien en zo. En ik denk als Viv dat had gezien, dat ze dat ook meer had gedaan. En nu zijn we aan het optuigen, want dan gaan Tiomi en Alicia straks vaardigheid rijden, maar we gaan eerst nog even naar het bos. Dus we zien jullie dan straks in het bos. Ja. Doei. The kitchen floor. It seems like you can't take no more. I'm sorry, but when my hands and stars, I just can't get enough. I'll let you up and tie it down. So you'll be here, won't sneak around. I'll lace you up and put you on. Die blaadjes erachter. I'm running, running for you every day and night. I'm running, running for you, gotta move, don't want no ride. So warm me up, cause I know the world is at my feet. So take me higher, baby, let's go and hit the streets. So, as jullie zien, zijn we nu in het bos. En ik ben met Kirsten. Ze moeten nu even op. Tiomi en Alicia zijn met de ponies in enkelspannen aan het rijden. En ze gaan volgens mij nog een keer dit rondje doen. We hebben net heel wat leuke foto's gemaakt. Die jullie waarschijnlijk al hebben gezien. En anders komen ze nu. Ik weet nog niet wat ik ga doen. En Viv is heel erg druk. En Rosa is heel rustig. Normaal is het altijd andersom. Maar nu dus niet. En dat is wel grappig om te zien. Maar zo hebben Tiomi en Alicia vaardigheidskliniek en dan heel eventjes rust en dan heeft Kirsten met Rosa vaardigheidskliniek en dan zit de dag er alweer op. Oh, twee weten niet waar we heen moeten. Oh, zo, we kunnen er niet. Wacht. Hè? Oh, lekker. Ja, op zich. Daar kan het misschien. Kan hier wel, als ik die tak even opruim. Ja, ja, ja. Okay. Het is maar waar je zin in hebt. Ja. Kijk hoe mijn blubber zooi. Oké, okay. Ik zie jullie straks weer bij de vaardigheidskliniek van de meiden. Dan gaan ze straks voor het eerst een echt parcoursje rijden. Ja. Yeah.
Naomi en Alicia zijn net geweest. Ze hebben vaardigheid gereden en ook een parcoursje. En ik vond dat ze het heel erg goed deden voor de eerste keer. Dus daar zit potentie in. Het is de eerste keer dat ze überhaupt vaardigheidsparcoursje reden. En de ponies waren ook best wel relaxed. Dus dat viel allemaal wel mee. Ja, Viv was met inrijden zo wel echt pittig druk. Maar eenmaal het parcours viel het wel mee. Nu hebben we Rosa weer ingespannen, want nu gaat Kirsten vaardigheid rijden. Dus dat gaan jullie nu zien. Dat was wel korter. Ja. Hey vriendin! Nee, ben je boos? Ben je boos? Zo, ik ben weer thuis. Kirsten had nog vaardigheid gereden en daarna had ik ook nog één rondje gedaan. Ik kon het niet laten. Maar de pionnen stonden best wel dicht op elkaar. Maar ja, ging op zich wel oké. Ik had alleen twee balletjes. Maar ik stapte op en ik ging wegrijden. Maar het was wel leuk om even te doen. En ook Kirsten deed weer super goed. Alleen ze had wel wat balletjes in het echt voor het echie, zeg maar. Ook mede omdat ze wilde wat harder rijden. Maar omdat ze zo krap stonden, ging het niet altijd even goed. Maar ze heeft goed de best gedaan en ze heeft weer wat geleerd. Dus dan is het allemaal oké en dan gaat het goed. Daarna hebben we alles opgeruimd, ponies klaargemaakt. Hebben ze in de trailer gezet. Toen zijn we nog even naar de McDonald's geweest. En het meeste heb ik toen onderweg opgegeten, zodat we lekker konden doorrijden. Zodat de ponies naar huis konden. En nu zit ik weer hier. Morgen ga ik nog de hele trailer schoonmaken. En opruimen. Dus bij deze ga ik de video afsluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Ik vond het een zeer geslaagde dag en volgens mij de meiden ook. Ik zie jullie dan weer in de volgende video. Doeg!